beestje is dus Lemmy is dus een Famke. Ja. Dus... Maar Peach is nog groter dan die man. Ja, klopt. Ja. Dus Peach is net meer een baby. Ik loop steeds. En dan ook niet. Maar die grote ding, dus die struggel moet deze doggen. Ja. Mijn onderkant. Mijn is daar zo. Oké. Ik vind het leuk. Leuk hè? Ja. Hij is zelf bedacht. Ja. Volgens mij is dit wel een beetje Sport. ja, sport. Ja, voor Dijk. Ja. Hé, Yveske. Hé. Daar is Rijntje. Hé. Vet. Ik hoop dat Joe nou al leert heeft. Oh, is erin? Yveske. En Bibi. Jij zet wel stroom op. En Derek. Hey. Oh, net zo boos. Goed zo, Yveske. Bibi. Yveske, wat eerst. Maar Bibi. Oh. Net erop in. Of eronder terug.
Woehoe. Ja. Hey. Oh. Met zo'n schoonheid daar, wat ze doet. Yes. Zie nou met Shiny maar de voorbenen op de blauwe mat staan. Nee. Oh. Yes. Goed zo, Shiny. Ja, pak maar. Yes. Netjes hoor. Sanne. Nou, Sanne, dat het maar goed. Reina. Gea en Lore.
Ali. Hey, elke keer dat hij goed doet, als zijn hand weer naar voren, hè? Goed zo. Om de kant met een snel even een pion. Ja, ik ben een pion. Hey Taya. Ik vind het leuk. Ja? Mooi zo. Leuk. Nou, nog een keer. Vet stoer. Mario en Peach.
Oh, braaf. Goed zo. Hé, braaf hoor. Mario. En Piet. Het hoeft toch net? Hé?